300 senioren genoten op de 10e KBO Sfeeravond bij Dans- en Partycentrum Anno 54 onder het genot van koffie, gebak en bittere garnituren van deze avondvullende voorstelling. Het was de organisatie opnieuw gelukt om zowel toppers uit Limburg en Brabant naar Venray te halen. Voor het eerst in het 10-jarig bestaan van de KBO Sfeeravond kwam het trio van de Pila's op bezoek. Prins Frank II en zijn adjudanten Hans en Paul brachten deze avond voor het eerst hun eigen liedje ten gehore. Het geeft ootmoed, geducht niet hazenbloed, samen door het mooiste land. Ja la la, ja la la la, ja la la la, ja la la, ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Het maakt niet uit wie je ziet, of waarom wie er stond, die man in rooi vulde gauw. Het is hier goede grond, slijmen het dan ook geen zin. Je zit geïnfecteerd en werd voor eeuwig hoeken vast op het vier. Je bent toch bloed als hazenbloed, dat werd toch iedereen. Ken me niet, hoe wie je dan voelde het met vier. Oh, nee, vier goed, gedrukt in hazenbloed. Dus wij gaan de kant. Hun verbazing was groot om te zien dat er zoveel grijze pielhazen en pielazinnen genoten van deze voorstelling. De Amazing Trumpets opende het programma. Entertainer en accordeonvirtuoos Johan van Krij bracht de stemming er al meteen goed in. Een olifant Paroes. Een olifant. Zij de olifant. Nog één keer. Nog nooit een olifant gehoord, maar goed. Een beetje verkouden, denk ik. Waar waren we gebleven? Bij de... Oh ja, de travestiet. Beeldig jurkje, zij de travestiet. Beeldig jurkje, zij de travestiet. Lekker vrije, zij de supervroos. Lekker vrije, zij de schipmatroos. In de suite, zij de travestiet. Zal je pakken, zij de toverheks. Zal je pakken, zij de toverheks. In de kerk, in de kerk. In de kerk, in de kerk. Zij de dom, alleen de laatste keer. Dominee. En mijn zuster die heet Kay. En mijn zuster die heet Kay. En mijn zuster die heet Kay. En mijn zuster die... Helga vertolkte als het Dusselke haar buurt op een grandioze manier. Zetste Dutske, kun jij ook een beetje Engels? Ik zei, ja, very good. Of Zetske, kun je dan misschien hier even komen zitten, want ik moet heel nodig naar de wc. Oh, dat is goed. Dus ik gooi er lekker zitten op de stoelen achter de microfoon. Kijk je dan een keer een oproep. Mayday! This is an English ship. We are sinking! Hello? Mayday is er not? Die is nog de play? Zeg het maar! We are sinking! What are you thinking about? Ik heb nooit nog wat van ze gehuurd. De briljantjes waren ook deze keer weer heel briljant.
Stassen, veelvoudig Limburgs butenkampioen, ging op vakantie in Tirol. 14 dagen oud, maar ik gisteren naar Tirol gisteren, dat werd gisteren wandelen, of nee? Nou goed, dan moest er in een conditie zijn, we gaan wandelen in Tirol en ik laat me dan altijd medisch checken in München in de privaatkliniek van professor Dr. Uli Heunes. Dan kan ik altijd zwaar betalen. Dat was een tip van Jos van Rij. Altje Hendricks sloot deze avond af met Limburgse meezingers. Dan wil ik wandelen of schandelen met die beetje. Zit ik te zwoelen, bieden van koelen met het petje. Als de sterren naar boven stralen en als de maan naar boven heen. De KBO-sfeeravond is inmiddels uitgevoerd tot een begrip voor senioren van Venray.